mogelijk euro's per item op te halen. En ik kijk met veel plezier en voldoening terug op deze veiling. De gesprekken die ik had met bezoekers uit Bamenda waren indrukwekkend. De impact van geweld en onveiligheid op mensen in al zijn facetten zijn begrijpelijk vaak onderwerp geweest van die gesprekken. En wat bij mij vooral is bijgebleven, is de moed en het doorzettingsvermogen van velen om zich belangeloos in te zetten voor de zorg en veiligheid van hun kwetsbare medemensen. Hoewel we vieren dat de stedenband tussen Dordrecht en Bamenda 25 jaar bestaat, is mijn wens voor de toekomst vooral gericht op de inwoners van Bamenda. Deze wens is een spoedige terugkeer naar een veilige samenleving waarin de mensen in vrede en harmonie en in alle vrijheid naast elkaar kunnen leven. Geen kleine wens, maar laten we hopen dat het in het komend jaar mag uitkomen of in elk geval een stap mag worden gezet. En verder wens ik u als deelnemer een interessant event toe. Tot ziens. Hallo allemaal, daar zijn we weer. We gaan nu verder met het interview met professor Nkui. Welkom, professor Nkui. Professor Nkui is from the Department of History of the Boy University, and he is doing a research on the history of Bamenda. So thank you for your presence. I will go through the questions with you right now. And the first question is, what can you tell us about the settlements of the location, which is currently called Bamenda? Thank you very much, Annick. And thank Nike Blau, who invited me to give a talk on the history of Bamenda. As you know, Bamenda City today is not what it was 100 years ago. It is actually a new creation. That Bamenda is actually derived from the name Mendankwe, which we are going to come to that. But it is also known as Abakwa, which is a Hausa name, meaning the land of strangers. Bamenda, as the name stands, is actually a German creation, because the Germans, who were in Bamenda as early as 1890, decided to call the entire region, which is almost the size of Belgium, Bamenda grass fields. Okay. But then Bamenda city was the seat of the administration. So it was the capital of German administration in the grass fields. Okay. And the first people who actually came into this Abakwa were Hausa people. We had Don Polo and we have Adamu, who actually settled down the escarpment. Because when you look at Bamenda, Bamenda is, you look at Bamenda city, you find that there is a highland and there's a lowland. Okay. And the lowland is actually where Don Polo and Adamu first settled. Thank you. You're welcome. Okay. So you continue with the second question, and the second question is, what can you tell us about the indigenous people of Bamenda? Who were they and where did they come from? Quite interestingly, there is no place that had been without people, but it has become very challenging to me to actually understand who were the first people who inhabited Bamenda. Because Bamenda city was like farmland where people go and farm. Mm-hmm. And those who went and farm here were from Mendankwe. Mendankwe is in the high hills. Mendankwe is in the high hills. But when the Germans arrived here, the Germans decided to call the people Bamendankwe. Bamendankwe means the people of Mendankwe. And from Bamendankwe, now the name Bamenda came into existence. But from oral tradition, from what people tell you by way of mouth, there are seven indigenous groups that people say make up Bamenda city. Yeah. You have Mankon, you have Songwa, you have Chomba, you have Mbatu, you have Mbanja, you have Nkwen, and you have Mendankwe. These are the people that for now you can say they were the indigenous people.
that last year I was doing some research and I discovered that way back 400 years ago, when some excavations were carried out by a French archaeologist, Lavachery, it was discovered that people were already living in this place. That the question now is, who were those who lived in this place? And you're still researching it. Yeah. Okay. Interesting. So question three is, where does the name Bamenda come from? Yeah, exactly. The question three has already been taken care of if you listen carefully, but I will still take it again. Yeah. The name Bamenda actually derives from Bamendankwe, which means the people of Mendankwe. And the Mendankwe were people who were living on the highlands. Mm-hmm. So Bamenda were people who were living in the lowlands. And so the Germans gave this name Bamendankwe because Mendankwe were the name of the people. But the Germans decided to put Ba and call it Bamendankwe, which meant Bamenda people. Yeah. And now those who were living at the foot of the mountain were those lower down, known as Bamenda people. Then the Germans now took over the higher slopes and built their colonial offices there. So when we look when we talk about Bamenda today, it is not as if it comes from the indigenous language. Mm-hmm. It's actually from the Germans that we have this name Bamenda. Yeah. Interesting. Okay. Question four is, what was life in Bamenda like in the colonial periods? Yeah, colonialism has been, colonialism actually has affected Africa in various ways, and Bamenda was not an exception. Cameroon has gone through three colonial masters. The Germans were in Cameroon 1884 to 1916. Mm-hmm. The British and the French were from 1916 to 1961. But when the Germans left in 1916, the British took over this area, still known as Bamenda. Yeah. But they decided to call it, there was the British Southern Cameroons, but the area today, which we call Bamenda, was known as the Bamenda province. Mm-hmm. And the entire Bamenda province, the capital was Bamenda City that we have today. Mm. So if you see, if you want to talk in the real sense of the development or the organic development of the city, the city of Bamenda actually started under the British. Yeah. Colonial administration. And so when you talk about colonialism, you first talk about the Germans who had placed the administration in Bamenda. We call it in German, the German Bezirk. German Bezirk. Mm-hmm. So that was the capital of the German Bezirk. And even today, those who have been in Bamenda, they will see in Bamenda Station, there's what we call the Bamenda Fort, which was constructed by the German. They see there today. But then the British, who were in Bamenda from 1916 to 1961, actually planned Bamenda. Mm. That is where you start to see streets like the Cow Street, the Ghana Street, hotels started developing. And quite interestingly, you find the British business firms, the John Holt. There was the John Holt and there was the United African Company. All these were in the place which we call today the Commercial Avenue. Okay. And then, since Bamenda had become a hub of colonial administration, people now migrated. People started migrating from rural areas to settle in Bamenda. So you will find the beginnings of what we call today the old town. Mm. We'll call it Tamba. Tabak or whatever you want to call it, the old town actually started attracting these migrants that came in. Yeah. Yeah. Okay. The next question is, what has been the position of and the situation in Bamenda in the post-independence periods? Yeah, Bamenda has developed significantly as a city. Because if we look at Bamenda since 1961, usually they call it post-colonial, but I like calling post-independence period, you discover that
immediately after independence of Cameroon in 1961, Bamenda fell within what we call West Cameroon. West Cameroon, that was from 1961 to 1972. In 1972, Cameroon was divided into seven regions, mm-hmm. and seven provinces. Bamenda became the capital of the Northwest Province. Okay, as a Northwest Province, as the capital of Northwest Province, with all the offices that went with the state, many people again migrated into Bamenda. You find people came in from Saw, people came in from Kom, people came in from Boom, people came in from Kambe. And like in any other city, Bamenda too also had its own bad points. Armed robbery comes in, prostitution came in, money laundry as well came in. And you see that Bamenda has been expanding geographically. Okay. Bamenda is getting bigger and bigger. It is now expanding towards Bambwe, expanding towards Bafut, expanding towards Bali. Even the fourth scarp that used to be, people have already constructed on the hills, linking up to the station. We call it up station. So Bamenda is actually expanding. And from my readings, it appears Bamenda has a population of close to 2 million now. Okay. Yeah. That is that. Yeah. Okay. So then we are at our last question. And that is, what is Bamenda like today? Okay. Today, 27th of August. Yes. I know we're not there now, we're here, but of maybe course. You can tell us a bit about it. Yeah. Yeah. Bamenda has actually, like I said, developed in a way. I'll answer your question in two ways. Mm-hmm. What is the positive and what is the negative side of it? Yeah. Cameroon government, because you cannot separate the development of Bamenda City from the politics of Cameroon. So what happened was that Cameroon government is trying to carry out decentralization because cities are so much congested. Mm-hmm. Cameroon government is trying to decongest. And Bamenda is the third largest city in Cameroon. The first is Yaoundé, the second is Douala, and third is Bamenda. So today you actually find Bamenda 1, Bamenda 2, and Bamenda 3. And all these Bamenda 1, 2, and 3 takes into consideration the seven original villages. Okay. Chomba, Songwa, Bantu, Batu, Banja, Mindankwe, Queen, and the rest. Mm-hmm. So if you take Bamenda 1, Bamenda 1 is Mindankwe. Okay. And the Mindankwe is the capital of the Mindankwe area. So if you take Bamenda 2, you have Mbatu, you have Mankong, you have Chomba, and you have Songwa. And then if you take Bamenda 3, then we have Queen and Banja. That is the positive part of it, because the government is trying to bring administration closer to the people. Okay, yeah. But on the negative side of it, mm-hmm. but the Ambazonian War of Independence, which is a war that is fought by the minority, mm-hmm. The Anglophone speakers, who want to gain independence from the Cameroon Republic. They want their own state, which they have called it Ambazonia. The war has affected Bamenda City negatively, because people initially ran from the villages to Bamenda because they thought Bamenda City was safe. But from 2020, I think, the city has become very, very unsafe. Mm. People are killed on a daily basis. The number of internally displaced persons are mounting every day. People are weeping. People are really in big trouble inside Bamenda. And when you look at it socially, you also realize that there have been an increase in educational institutions in Bamenda. Mm-hmm. Polytechnics, universities, high schools are always in the rise. Yeah. So that is what Bamenda is today. So you see Bamenda today, you find that Bamenda is in two phases. Mm-hmm.
You see, in terms of development, well, Bamenda 1, Bamenda 2, Bamenda 3, which takes care of administration. Mm-hmm. But then you also look at the other side, the war has not affected Bamenda in a positive way. No. Yeah. That's real sad. Yeah. Okay. Yeah. Well, thank you for your investigation in the history of Bamenda. Thank you also for this information you shared with us today. And let's hope peace will be soon in Bamenda again. Yeah, I hope so. I hope so. It's the hope of everybody. Yeah. The fact is that nobody knows when it will come to an end, but no war has been fought to an end anyway. But wars must be fought and war must end. So yeah, we think that change is the only permanent thing. And it's the prayers of everybody that the war should come to an end so that yeah, life could become normal. Yeah. Okay. Ja, iedereen bedankt voor het kijken naar deze, naar dit interview. We gaan door met het programma. En het volgende dat we op het programma hebben staan is een videoboodschap van Madame Julie. She is a longtime friend of Bamenda. Dus veel kijkplezier. Start this small video by saying happy anniversary to the Bamenda Dodrick Foundation. And it's a wonderful pleasure for me to be part of this celebration after 25 years. And I think this cooperation came into place a short while before I joined the council. I joined the council in 1998, while this cooperation had started a few years behind. And I want to really take this opportunity to express my gratitude and thanks to the people of Dordrecht for this partnership with Bamenda. It's been a wonderful partnership. The Bamenda people have benefited a lot from this partnership. And with the exchange visits that the people of Bamenda and Dordrecht have had, there have been a lot of exchanges of ideas and ways of how to do things. I think the coming of the cooperation to Bamenda actually improved the lives of some people in Bamenda. I'm actually thinking about the out of youth school program that was organized, and they were sponsoring out of school youths. And I think in that program, they sponsored and settled a bit above 60 youths in Bamenda, teaching them different trades and setting them up. Some of them are still doing very well. Like I still remember some are tellers, and they are still doing very well. Some learned computer sciences, and I see them excelling in their fields. And this is, I cannot even want to imagine the multiplier effect. And I think about some other programs that came to Bamenda, like the Equi Kids program, that kids of Bamenda have actually benefited a lot in this program. I remember some school fields where the Common Initiative Group, Community Initiative for Sustainable Development, popularly called Commensud, used to work with. There were some school fields that were practically bare, and now you can go there and find grass. You can find trees around the school. Even in a school like PLSS Mankon, I think they made a big contribution in the water points there. And I think that celebrating 25, there is a lot to celebrate. My wish can only be that this cooperation continues. It's unfortunate that because of the situation in Bamenda, we cannot go around these places to give you photographs of these places or some of these people for you to actually see what is happening. But we hope that by the time we hit the next anniversary, or even shortly after this, you can really have a comprehensive video of what the foundation had actually done in Bamenda. Thank you again so much, and I wish everyone a very happy celebration. And I want to wish especially Lady Truth, I say happy anniversary, and I pray that for all those who are still around, who came to Bamenda, extend my love and greetings to them. Thank you so much. Happy anniversary. Thank you.
Nobody knows what the future holds. Nobody can foresee the uncertainty. Still we hold. We hold each other's hands. A crescent moon, more space to fill. Not even in one home, but still we hold. We hold each other's hands. And we call to my memoir. Travel the world, keep on wondering. Or see your first girl, talk about empowerment. And we hold each other's hand. Do we carry orchids? Do we throw rice? Smell morning rain? Hold on to the dice and we hold. Oh, we hold each other's hand. And we coast to Bamawa. And we coast to Bamawa. Nobody knows what the future holds. Nobody can foresee the uncertainties. And still we move to our memoir. And we move to our memoir. Bamenda, the chief town of the northwest region of Cameroon, is made up of people from different ethnic origins, speaking different native languages, with Pidgin, English, and French being the common languages of exchange amongst them. The city dwellers engage in various trading activities to generate income and boost the country's economy. One of such activities is handicraft. Craft is a cultural heritage that has existed since the primordial time. Till today, the local population is fully involved in craft, which does not only serve as a source of income and tourist attraction, but represents the people's culture and history, which is passed down from generation to generation. Togo is the traditional regalia worn by the traditional leaders such as the Fon and the people of Bamenda in general. It is a formal outfit that makes the people unique and identifiable. The Togo is generally worn during cultural and special events. Recently, it has become an admirable attire not only worn by Cameroonians but foreigners as well. Despite the cultural diversity, ethnic groups of the northwest region of Cameroon share similar cultural practices and beliefs. According to the tradition of the people of the northwest region, it is a taboo to touch the Fon or an abomination to greet the Fon with a handshake. Why? That's why we are here. Welcome.
Why is it that it is a taboo or an abomination for somebody to touch the phone or to greet the phone or to shake or greet the phone with a handshake? Well, it is our culture that phones do shake hands. If you are not a phone, you will not shake hands, you will not stretch hand to a phone. You greet traditionally, and that is okay. Are there some traditional rites that you need to perform before an ordinary person to perform before the person can greet the phone? As of now, that tradition doesn't exist. In the Northwest, you know that it's only a phone that has the right to shake hands with another phone. No matter whether you're a minister or you're a parliamentarian, that is what we see in our country today. Nobody has a handshake with a phone, except you are a traditional ruler too. Oh, thank you. Okay. That means the only other way to get the phone is by hand clap. Hand clap. Yeah, that's the traditional. Where did it originate from that? For you to get the phone, it must be with a hand clap. Well, this culture is not somebody will tell you, no, our history is not written. And for that reason, we grew up and saw it. So nobody will explain to you. The people choose the way of greeting their phone, and it's unique in the Northwest. Palm wine is largely consumed in Bamenda. It is an alcoholic beverage created from the fermented sap of various palm trees. I cannot drunken you because it's very sweet. It's the one that you can stand it about 3-4 days. Mm-hmm. That is now old. Yeah. Mm-hmm. That can drunk you. When you. What are the uses of palm wine? Come to the tradition of the people. Where did this palm wine originate from? How did it come about that some people knew that they have to tap wine and it became a tradition of your people? Well, we grew up and saw the palm wine in our village. From our ancestors, we grew up and see it. So this is just one of those things that since God is all-knowing, and he, by inspiration, taught the people that this is the use of palm wine and how they had to do it. We just brought palm wine to the palace. What is the importance or significance of palm wine according to the tradition? For entertainment. Secondly, this is what we use to appease our ancestors. In case of anything, you went to a shrine in the palace, you normally use the palm wine. You talk and give your complaint to ancestors and do whatever thing you have to do. You have to appease them. Palm wine continues to be the most cherished natural drink in Bamenda. Ja, ik hoop dat jullie allemaal hebben genoten van van onze videoboodschappen. Ik wil graag ook nog speciaal danken Arjan Loeven, de singer-songwriter, voor zijn mooie optreden. Heel erg bedankt. En we gaan nu door met het programma en we hebben een optreden van de rapper Far Eye. Heel veel plezier en geniet ervan. Yes. 1-2-1-2. Mic check. Ja. Hey. Ah. Yo. Check. Woo. Yo. It's been 36 years and my father's never even met. But now I'm staring in your eyes and I see the man that had my heart shattered. Does it even matter? Does it matter, brother, been ghost? Does it matter that I needed you most? Now that I got 2 sons of my own, hated you my whole life, it's what kept me going, got me stronger. Now it's been time to let it all go. See, sometimes a curse is a blessing. Look carefully at what you hold, dog. Bruh, there ain't a thing you couldn't do as long as put your mind to it. Yeah, you are there for I am, and I've been ready to vibe to it. So let me ride to it. Rise, falling off and on. Off and on. Ay. Off and on. Rise, falling off and on. Off and on. Ay. Off and on. Rise, falling off and on. Off and on. Ay. Off and on. Woo. Rise, falling off and on. Off and on. Irene, it's been 20 years since you kicked the young ass butter on the streets.
And I never understood all the grudges they yell against me. And I couldn't breathe, too young to see that it ain't my fault in a world so cold. Low self-esteem and I hit those tears after all these years. Stepped up all alone, but it all don't matter. Shake the self that I am, took a while just to see I was gold. And I was denied my purpose through chaos and surface. The jewel inside that I'm old. Got all these blessings, got all these pain that I'm carrying. Got all these presents I graciously share you with. Got all this love when nobody was feeling it. I am a god and true love don't discriminate. Ay, me, what? And I know this don't make sense, but you make me better. Y'all. Hi, I am the director of health services for the Cameroon Baptist Convention, and I'm here to extend our very profound appreciation to the Dutch Rich Foundation, which is and has been a wonderful working partner with our services for people with disabilities, especially working with deaf children in Bingo Baptist Hospital. Over the years, we have fond memories of the Dutch Rich Foundation that has actually done a lot of construction work, facilities for children with dormitories, and also staff housing, a learning center, and we're really very appreciative. And as the Dutch Rich Foundation celebrates its 25th anniversary, we want to congratulate them on the services they have rendered in the Bamenda City Council, especially through the CBC Health Services. Our wish is that this partnership will continue over the years and that we will be able to reach more children that are living with disabilities, especially the deaf children. Thank you and congratulations on your celebration of the twinning partnership with the Bamenda City Council. I am Howard Jacques Chirac, Coordinator for the Services of Persons with Disabilities, working with the Cameroon Baptist Convention Health Services. One of the exciting memories I have in our partnership with the Dordrecht Bamenda Foundation is the inauguration of a classroom that was done by Mayor Arnold Groh in 2015. In addition to that, the convention, the foundation has done a dormitory, and recently in 2019, a multi-purpose hall to support education for children with hearing impairment. When I think of the convent, the foundation, I equally think of the Man Con Water project, which is so passionate to Mark Trush, who is the volunteer acting as intermediary in our relationship with the foundation. So it's my hope that as the foundation looks at the future, while they celebrate their 25th anniversary, consideration should be given to the challenges the people of the city of Bamenda are currently facing emerging from a crisis. But in all of that, children with disabilities and of course those with hearing impairment should not be left out. The support we've received from the foundation to improve on the education has been their only hope. So I wish the foundation success as it looks beyond 25 years. Thank you so much. I am Chair Manasse, the former head teacher of the CBC Integrated School for the Deaf in Bingo, now the inclusion manager of the school. We are very grateful for the mutual partnership we have with the Dordrecht Bamenda Foundation. We will hardly forget the visit of the
mayor of the city of Dordrecht to the school to inaugurate and hand over classrooms. The infrastructural development, pedagogic support, pre-vocational training, provision of scholarships, and the annual visits to the school by Truth Trip and team will always remain green in our memories. It was so exciting for our deaf children to make friends with their peers in the Netherlands through the exchange of drawings. And the presence of a professional deaf teacher in the school who is a beneficiary of the scholarship provided by this partnership is a great opportunity for us. The promotion of deaf rights and the provision of quality education for the deaf in Cameroon. The enrollment of a deaf student in the University of Bamenda who graduated from this school is also a great achievement for us. The support of the early childhood education programs for the deaf in the community is also a great achievement. We hope for greater partnership to maintain quality and to replicate good practices of deaf education to other schools of the deaf in Cameroon. Kijk naar deze omgeving. Dit is Dordrecht. Mijn grootmoeder is er geboren, dus ik ben opgegroeid met hoe dichter bij Dordt, hoe rotter het wordt. Hij heeft weinig voor Dordrecht gedaan, behalve dat hij hier doodging. Als ik hier lees van hiermee is onze stad dan ook echt de oudste stad, dan denk ik, hé, gaaf, we zijn de oudste stad van Holland. Maar goed, je kan iedereen alles wijsmaken natuurlijk. Niet gehinderd door enige voorkennis van de ontstaansgeschiedenis van de stad Dordrecht, beginnen we een onderzoek naar wat zich hier 800 jaar geleden afspeelde en vallen van de ene in de andere verbazing. De geschiedenis die niet achter, maar onder ons ligt, halen wij naar boven om te ontdekken dat Dordrecht al veel langer bestaat en we een beetje te laat zijn op onze eigen verjaardag. Maar goed, liever een verzonnen feestje dan geen feestje, toch? Ja. Precies, zo is het maar net. Ja, toch? Ja. U heeft zojuist gekeken naar de videoboodschap van CBC Health Service. En ook daarna heeft u gekeken naar de trailer over van de film Het Ware Verhaal, 800 jaar Dordrecht. Ik praat nu met de filmmaakster. Goedemiddag, Clarissa. Hoe ben je op het idee gekomen om de film te maken? Ja, nou allereerst hartelijk dank voor de gelegenheid om toch de film even onder de aandacht te brengen. Want hij gaat binnenkort in première. Ik heb hem samengemaakt met Ivo van der Vat. Dat is een Dordtse kunstenaar, beeldend kunstenaar in de openbare ruimte. Zelf ben ik filmmaker, maar ook Dordtse. Dus ik woon mijn hele leven in Dordt. Ben hier officieel ook geboren. En ja, het is voor mij een eer eigenlijk om deze film te mogen maken. A privilege, zeg ik dan maar. En denk vanuit mijn liefde voor de stad en de omgeving waar ik woon. Ik woon zelf in de Wijnstraat. Dat is echt een hele oude straat. En dat kun je ook nog goed zien ook. Heb ik het idee opgevat om deze film te gaan maken. Ik heb natuurlijk in het verleden al ook films gemaakt over Dordrecht. Want de film hiervoor ging over 50 jaar Bibelot in beeld. Dat was het poppodium waar ik vaak in de weekends ging dansen. Die zat in de Wijnstraat toen. Inmiddels natuurlijk in het Energiehuis. Dus ja, films die over Dordt gaan, die liggen mij wel. Fijn. Hoe was het om zo diep in het ontstaan, in de ontstaansgeschiedenis van Dordrecht te duiken?
Nou, dat was wel heel bijzonder, want we zijn 800 jaar teruggegaan, althans, dat hebben we gepoogd om te doen. Maar 800 jaar geleden is best een lange tijd en er is heel weinig van bekend. Dus Ivo en ik dachten, nou, dan gaan we die stadsgeschiedenissen lezen, die er natuurlijk veelvuldig zijn over Dordrecht, want ze zijn in de 17e, 18e, 19e eeuw geschreven. Tot op de dag van vandaag trouwens worden ze geschreven. Maar toen bleek dat heel veel wat daarin verteld wordt eigenlijk niet echt heel accuraat is en niet klopte. En dat hoorden we dan weer van historicus Henk het Jong. En gelukkig heeft hij een blog online waarin hij schrijft hoe het dan wel zit. En hij heeft daar veel studie naar gedaan. Dus hij heeft ons erg geholpen met deze film. Maar het was zeer bijzonder, want we zijn dus ook bijvoorbeeld 9 meter diep de grond ingegaan. Want ja, ze zeggen altijd, geschiedenis ligt achter je, maar de geschiedenis ligt onder je. Dus ja, dat was bijzonder, dat doe je niet elke dag. Nou, fijn. En vanaf wanneer en waar zouden we de film kunnen gaan bekijken? Nou, hij gaat in première op 10 september. Maar dat is eigenlijk alleen voor genodigden. Dus dat zit al vol. Ook in verband met corona kan niet de hele zaal gevuld worden. Dus we hebben eigen keuzes moeten maken. Maar het is wel de bedoeling dat hij daarna gewoon draait. Bij de movies. Aan de Nieuwstraat. En dan kunnen mensen gewoon een kaartje kopen. En deze film over Dordrecht gaan zien. Ik denk dat hij interessant is voor iedereen die wat meer wil weten over de stad. Maar goed, we zijn niet alleen in Dordrecht wezen filmen. We zijn ook naar Amsterdam gegaan. En naar Vlaardingen onder andere. Naar Geertruidenberg. Natuurlijk, omdat die ook claimt de oudste stad van Holland te zijn. En dat is dan ook wel een beetje een van de rode draden die door de film loopt. Dus als je daar echt iets meer over wil weten en ook over de stadsrechten die Dordrecht heeft gekregen. Want ja, dat is natuurlijk wel de aanleiding geweest om deze film te maken. De mijlpaal die Dordrecht had moeten vieren als corona er niet geweest was vorig jaar. Dus ja, die stadsrechten, daar zijn we ook ingedoken. En dan blijkt dat we niet 1, niet 2, niet 3, maar wel 4 keer een stadsrecht hebben gekregen. En dat is ook wel heel uitzonderlijk. Als je dat vergelijkt met andere steden in die tijd die vergelijkbaar zijn met Dordrecht. Dus qua handel, qua grootte. Dus Dordrecht liep wel een beetje voorop in die tijd. Ja, dankjewel voor deze informatie. Het betekent natuurlijk dat iedereen wel deze film moet gaan bekijken zodra die echt bij de movies draait. Dankjewel. Graag gedaan. Jij bedankt. Was dat het al? En die is... Nou, dan moet ik wel mijn bril opzetten. Even kijken. Kunnen mensen in Bamenda deze film ook zien? Bedoel je die vraag? Nou, de film die komt dus voorlopig niet online. Want hij draait dus eerst hier in de bioscoop. Wel heel leuk dat iemand in Bamenda dus kennelijk die film wil zien. En of die daarna online gaat komen, dat weet ik eigenlijk niet. Want ik probeer hem eerst nog op de buis te krijgen. Dus dan is het ook nog niet handig om hem online te zetten. Dus lastig om daar nu antwoord op te geven. Ja. Nu treedt voor u op Juno Rissema, de officiële stadsdichter. Dank jullie wel. Wat leuk hier te zijn. Ik heb gekozen om een paar gedichten voor te dragen over Dordrecht. Aangezien er ook wat mensen meekijken uit Bamenda, misschien kunnen ze er wat van oppakken. Of hebben ze zoiets van, nou, dan wil ik toch onze partnerstad ook bezoeken. Ik kijk de vertaler even aan, tik je mee. Let's go now. De eerste is een korte, maar ik weet niet of de mensen dat weten. Maar de Dordrecht is een eiland, dus dat gaan we. Eiland heet hij.
Waar het eiland stopt en je water vindt, zie ik soms een grens en soms een nieuw begin. Dat was het eerste. Deze heet Dordrecht. Ik sta aan de havens, de grenzen van mijn eiland. Mijn eiland. Het eiland van bitterballen met bier, maar ook met wijn. Het eiland met de langste winkelstraat waar de minste winkels zijn. Het eiland waar je s'avonds niks kan doen of je drie etmaal wakker kan zijn. Het eiland waar ik woon, het eiland waar ik wil zijn. Mijn eiland, het eiland is van mij. En dan had ik nog iets geschreven voor vandaag. Speciaal. En daar heb ik iets nieuws geprobeerd, dus ik hoop dat het leuk is. En anders branden we op. De gulden os krijgt een grote beurt. Boeken maken het leven mooier, ook in deze buurt. Woensdagavond Beverwijksplein. Er zijn slechtere plaatsen om een boek te lezen. De realisme in Dordt. De Voorstraat blijft bijzonder. Dordrecht begint weer te leven. Sommige stukjes geschiedenis zie je ontstaan. Dank jullie wel. Nou, dat was het. 25 jaar Stichting Dordrecht Bemenda. Maar hoe is het begonnen? Ja, na de oorlog, de Tweede Wereldoorlog, had Dordrecht al contacten gemaakt met Hastings en Recklinghausen. Maar in de jaren 80, toen ging het Gevogelblik veel meer verder. En toen wilde me eigenlijk ook wel wat over de Tweede en de Derde Wereld te weten komen. En eigenlijk de gemeenteraad wilde wel aan ontwikkelingshulp gaan doen. Er werd dus ook een besluit genomen dat er 1 gulden per inwoner beschikbaar kwam voor ontwikkelingshulp. Maar toen was de discussie van, nou, worden we 1 project of gaan we dus voorlichting geven en bewustwording van de problemen die in de Tweede en de Derde Wereld leven. Uiteindelijk werd het tweede deel. Dus er werd een COS opgericht, een Centrum voor Ontwikkelingssamenwerking. De organisaties die in Dordrecht al bezig waren met ontwikkelingswerk werden gesteund. En de gemeente Dordrecht zelf ging zich oriënteren bij de Vereniging voor Nederlandse Gemeenten en ging meedoen aan conferenties, aan studiebijeenkomsten en dergelijke. Een van die conferenties die vond plaats in Florence. En daar hoorde ik van, hey Frans, wil jij eens met die meneer praten? Die komt uit Bamenda in Cameroen. En die wil eigenlijk dat we helpen bij het afbouwen van een brug. Nou, die meneer, dat was Sanyu Tatson. En daar hebben we een heel gesprek mee gehad. Maar waar ligt Bamenda? Bamenda ligt, geef ogenblik, in Cameroen, in het noordwesten, tegen Nigeria aan. En het ligt op een mooie hoogte, zo'n 1100 meter, waardoor het klimaat heel aantrekkelijk is. Het is een grote stad. Er zijn bijna zo'n 500.000 inwoners. En in dat gesprek met de heer Sanyu kwam natuurlijk allerlei vragen naar voren. Het was niet alleen meer van, wil je helpen bij het afbouwen van de brug, maar kan je ook helpen bij wateroverlast. En we hebben steeds overstromingen tijdens de regenperiode. Dan regent het wel 4 keer zoveel als in Nederland. En dat dan binnen 4 maanden, waardoor alles overstroomt. Wij waren in de gelukkige gelegenheid om iemand te vragen om daar eens heen te gaan, die toch bij vakantie daarheen ging. En dat was een deskundige op het gebied van water. En hij bracht als rapport uit dat we iets aan dat wateroverlast moesten gaan doen. Maar die wateroverlast werd vooral veroorzaakt door veel vuilnis wat in de rivieren en over de straten werd gegooid en daardoor de goten langs de straten niet meer doorstroomden en de rivieren eigenlijk het waterpeil helemaal vol liepen met rommel en dat op die manier de bruggen in de regenperiode onder water kwamen staan. Er is toen een project gestart in samenwerking met Netwerk, de vuilophaaldienst hier in Dordrecht.
En er is een vuilniswagen heen gestuurd. En er is een vuilophaaldienst gestart. En de goten zijn gereinigd langs de wegen. De rivieren zijn dus gekanaliseerd een stukje. Er zijn bruggen verhoogd. En dus dat was een belangrijk geheel. Er waren natuurlijk nog veel meer vragen. Want in begin, of het is nou medio 1996, is er een delegatie naar Bamenda gegaan. En die delegatie die bestond eigenlijk uit toekomstige bestuursleden van de Stichting Dordrecht Bamenda. Daar moet ik iets over zeggen. Namelijk, die band die er eerst was, was eigenlijk alleen maar een stedenband. Dus tussen het gemeentebestuur van Bamenda en het gemeentebestuur van Dordrecht. En men wilde als gemeentebestuur eigenlijk ook de burgers erbij betrekken. Dus die burgers die geven een goed blik dat die dus ideeën zouden uitwisselen. Dat ze elkaars cultuur zouden gaan kennen. En dat ze nieuwsgierig zijn naar elkaar en dan leren van elkaar. En daardoor was er dus door de gemeente gezegd van nou laten we ook een stichting Dordrecht Bamenda oprichten. Dus en daar dat toekomstige bestuur, dat ging dus in 96 naar Bamenda. En daar kregen ze heel veel vragen van iedereen. Van allerlei dingen. En daarna is officieel de stichting Bamenda, of stichting Dordrecht Bamenda, opgericht. Ik wil eigenlijk de stichting heel veel succes wensen in het komende jaar. Hè? En dat ze nog heel veel activiteiten kunnen organiseren. Goedemiddag. Mijn naam is Bert Staat. Ik zit hier in de rol als penningmeester van het bestuur van de Stedenband. En naast mij zit Elisabeth van Heiningen. Bestuurslid van het historisch platform Dordrecht, als ik het goed zeg. Ja, klopt. Wij mogen elkaar toetwaaieren. Ja, hoor, elkaar, graag zelfs. Graag zelfs. Ik moet nog even zeggen dat de voorgaande videoboodschap was van Frans Bleierveld. De eerste voorzitter van de Stedenband. Of één van de eerste voorzitters van de Stedenband. Maar in ieder geval iemand die ook van meet af aan bij de Stedenband betrokken was. Maar dat bleek wel uit de inhoud van zijn videoboodschap uiteraard. En eigenlijk daar ook wel op voortbedurend ga ik met Elisabeth een aantal vragen doornemen. Want Frans die sprak over een brug in Bamenda en ook wateroverlast in Bamenda, waardoor de verschillende stadsdelen moeilijk bereikbaar waren. En dat bracht ons als organisatie ertoe om aan Elisabeth een aantal vragen voor te leggen die gerelateerd zijn aan de stad Dordrecht in relatie tot het water. En de eerste vraag is dan ook, zijn er momenten in de geschiedenis van Dordrecht waarin het water een beslissende rol in de ontwikkeling van de stad heeft gespeeld? Water heeft altijd een cruciale rol gespeeld in Dordrecht. Zonder water was Dordrecht er niet geweest. Het heeft een rol gespeeld in de welvaart, maar ook in wel 50 overstromingen in 700 jaar. Dus het heeft allerlei kanten. Nou, we hebben net gehoord over het ontstaan van de stad. Dat zou rond 1170 geweest zijn met een enorme doorbraak van de Merwede in het gebied tussen het Zwin-gebied, dus een half moerasgebied, tussen Zwijndrecht en Dordrecht. Maar latere, recente onderzoeken hebben uitgewezen dat dat eigenlijk niet opeens zo was. Er was langzamerhand, is die rivier daardoor steeds meer ruimte genomen. En ja, daar lag Dordrecht dan vlakbij. En kreeg, omdat er steeds meer scheepvaart kwam, steeds meer een positie als handelsstad. En dat heeft een hoop welvaart gebracht. Zeker, zeker. Dankjewel, Elisabeth. In november van dit jaar is het 600 jaar geleden dat de Sint-Elisabethsvloed plaatsvond. Wat een treffende gelijkenis ja, overigens met jouw... De heilige Elisabeth. Met jouw voornaam. Wij zijn een stedenband, Dordrecht Bamenda. Is er jou iets bekend dat er toen, ten tijde van de Elisabethsvloed, ook
Dordrecht vanuit internationale hulp, hulp is aangeboden? Nou, in 1421, want daar hebben we het over, was in Dordrecht een zeer roerige tijd. Het was de tijd van de Hoekse en de Kabeljauwse twisten. Dus wij hadden Jacoba van Beieren en zij mocht de stad niet in. En daar was haar oom Jan van Beieren en die had nauwe connecties met de stad. Dus ja, en er waren dus allerlei onlusten in de stad. Er was geen landelijke of centrale overheid, geen infrastructuur. En ja, de hele stad stond onder water. En ook 72 dorpen rond de stad zouden onder water staan. En hoe kwam dat? Wel, omdat dankzij die twisten niemand aandacht had besteed aan al die dijken. Ze waren veel te druk met andere dingen. Dus die dijken braken makkelijk door. En ja, er was geen verbinding met de stad. Dus er kwam zeker geen hulp van buitenaf. Nee. Dat zat er niet in. Zat er niet in. Er was geen, de stad was niet bereikbaar. Het was een eiland. Ja. Zijn er overigens veel slachtoffers? Is het bekend over het aantal slachtoffers? Van die ja, er zijn heel veel slachtoffers gevallen toen. Ja, ja. Dat is, ja, als je het over 1421 hebt, kun je daar natuurlijk geen nauwgezette... Kijk, nu zouden we het per persoon weten, maar die optekening toen, dat is... Nee, dat is ingewikkeld. Maar er zijn een hoop mensen overleden. Ja. Dat zo'n land, dat hele eiland van Dordrecht wat onder water stroomde. En, nee, en we hadden toen nog geen motorbootjes. En, dus ja, er zijn een hoop slachtoffers gevallen. Ik maak even een sprong in de geschiedenis naar de veel recentere geschiedenis. In 1953 is Zuidwest-Nederland getroffen door wat wij de ramp noemen. De watersnood van 1953. Kan je iets vertellen hoe wat er zich toen in Dordrecht zelf heeft afgespeeld? In Dordrecht zelf stond op één nacht het water 1 tot 1,5 meter hoog. Afhankelijk van waar in de stad. Maar de hele stad stond onder water. De Noorderdijk die brak op verschillende punten. De molen Kijk over de dijk ging scheef. En om even een beeld te scheppen van die nacht, de nacht van, ik geloof het 1 februari was. Ja. Dus overal luiden de klokken, de kerkklokken. Het is nood. Er gingen loeiende sirenes, auto's met loeiende sirenes door de straat. Er was een vliegende storm. Dus het was allemaal heel, heel... angstaanjagend voor iedereen die hier woonde, want je wist niet hoe lang stijgt dat nog verder, dat water. Maar uiteindelijk waren er in Dordt 2 doden te betreuren. 1, iemand kreeg een hartaanval en de ander ging dood door een verkeersongeluk. En dat was het aan de slachtoffers in Dordt. Daarentegen in Schravendeel, waar de dijk doorbrak, kwamen 53 mensen om het leven. En, maar dat zorgde er ook voor dat de druk op het water hier in Dordrecht minder werd. Ook in Papendrecht brak een dijk door. Dus het verminderde de druk in de stad op de dijken. Dus dat zorgde dat ook het allemaal nog te overzien was. En ja, Dordrecht, wat deed Dordrecht in die tijd? Ja, we moesten zorgen dat we de mensen zo goed mogelijk onder dak brachten. En dat was, ja, dat was lastig. In één nacht was er natuurlijk paniek aan alle kanten. Ja. En wat het gevolg was, wat indirect, was natuurlijk de deltawerken. Dus het feit dat Dordrecht compleet onder water liep, heeft natuurlijk heel sterk bijgedragen aan het feit dat die deltawerken tot stand werden gebracht. Mede de aanleiding. Ja, ja, absoluut. En wat Dordrecht zelf deed, was de dijken ophogen overal. In de stad, Noordendijk, de Wantijdijk en op het eiland van Dordrecht werd er dijken opgehoogd. Dat is wat ze eraan hebben kunnen doen. Ja. En dan natuurlijk wateroverlast. Wat ze daarna gedaan hebben, is het project ruimte voor de rivier maken. Dus als het nu het water omhoog komt, hebben we bijvoorbeeld in de Noordwaard een enorm bassin waar dat water naartoe kan.
Dat is daar bij Berkendam, hè? Aan de kant van Berkendam. Ja. Dus dat is wat ze hebben kunnen regelen tot dusver. Ja. En dat doet de gemeente overigens in samenspraak. Oh ja, dat is met Rijkswaterstaat. Ja, met Rijkswaterstaat. Dat is nooit alleen de gemeente. Hè? Dat is veel uitgebreider. Ja. In 1953 werd er veel internationale hulp ook geboden. Weet jij misschien ook nog iets over Dordrecht is gebeurd? Ja, er kwamen vanuit de hele wereld kwam er hulp. Dat moet je dan natuurlijk proberen in goede banen te leiden. Er kwamen uit Oostenrijk 18 ambulances. Dat was natuurlijk niet de dag daarna, in de week daarna. Er kwamen kledingpakketten uit Engeland en Frankrijk, uit België en Zwitserland en Zweden. Maar ja, het probleem was natuurlijk, waar laten we dat allemaal? En wie gaat dat regelen? Nou, ze hebben de Nationale Rode Kruis heeft geprobeerd daar zicht op te krijgen, maar die zaten in Den Haag, dat werkte niet. Tot in Dordrecht het Rode Kruis, wacht even. Wij gaan dat regelen. En toen hebben ze grote locaties, Kunstmin en de Biesboshal en zo. En daar gingen al die goederen naartoe. En daar konden de mensen zich melden. En daar werd dan dat verder geregeld. Wat ook nog bijzonder was. Nou, was dat alleen voor Dordrecht of nou, meer regionaal? Het is heel regionaal natuurlijk. Wat ook nog bijzonder was, dat alle verbindingen waren. Er was geen trein, geen bus, geen tram, niks. Er was ook geen telefoon. Alles was kapot. Dus twee radioamateurs hebben zitten zenden om berichten vanuit de stad naar buiten te krijgen. Van wat er hier gaande was, want niemand wist wat. En kranten wisten het ook van niks. Dus via die twee jongens is die berichten zijn verder naar buiten gekomen. Dus dat was ook wel een mooi verhaal. Ja, en na de ramp kwamen er natuurlijk dingen als houten huizen en zo. Maar dat was natuurlijk later. Daar schijnen er nog twee te zijn. In Dordwijk en in Papendrecht schijnt nog zo'n een houten huis te zijn. En wat Nederlands zelf deed, of Dordrecht zelf deed, was mensen uit Zeeland opnemen. Want dat was natuurlijk helemaal ondergeschouwen. Duiveland was helemaal verdwenen. Dus Zeeuwen kwamen naar Dordt en werden hier opgevangen. Ja, en er waren natuurlijk ook heel veel schenkingen. Dus behalve die kledingpakketten waren, er kregen bijvoorbeeld ook 7000 dekens en 1400 bedden. Daar moet je wel ergens mee naartoe natuurlijk. Dat moet wel goed georganiseerd worden. Dus er was hulp van alle kanten. En dat stond overal in de krant, dat iedereen wist ervan. Ja. Hoewel dat de kranten pas laat gealarmeerd werden. Ja, pas toen die jongens, die zendamateurs, de berichten buiten Dordrecht kregen, toen kwam dat in de kranten terecht. Ja. Zojuist was er een videoboodschap van Frans Blijenveld. Ik noemde het al. En de aanleiding daar was dus dat er een brug hard nodig was om die stadsdelen aan elkaar te kunnen verbinden ten tijde van wateroverlast. Maar niet alleen wateroverlast, ook een goede kwaliteit van drinkwater is natuurlijk van belang. En ja, in Bamenda moeilijker te regelen als hier. Kan je daar wat over vertellen, hoe dat in Dordrecht gaat? Ja, zeg maar, tot het einde van de 19e eeuw hadden we geen waterleiding, geen rioolsysteem. En dus haalden mensen water uit de grachten die hier overal nog liepen. En kregen ze allerlei ziektes. We hebben de tijd gehad dat de pest heerste. Nou, dat was tot ergens midden 17e eeuw. Want toen hebben ze dat kunnen beheersen. En daarna kwam cholera. Dus dat had heel sterke gevolgen. Mensen hadden geen... Er was natuurlijk geen riolering. Dus mensen gooiden hun emmertje met afval in de grachten. En de buurman ging vervolgens water uit de gracht halen om het te drinken. Dus je kunt nagaan hoe dat eruit gezien heeft in die tijd. En er reden ook wel karren rond, de zogenaamde boldoodkarren. Daar kon je dan je emmertje met vuil kwijt, maar ja, dat was lang niet overal. En begin jaren 1880 zijn ze al die kleine smalle grachtjes die hierover waren, zijn ze gaan dempen en riolering aan gaan leggen en waterleiding. En dat is jaren 1880, 1890 ongeveer geweest. En toen kreeg het een en ander onder controle. We zien de tijd, Elisabeth, want jij kan... Ik kan nog wel een uur vertellen. Nog wel even doorgaan. Welke lessen, kijkend naar de geschiedenis, maar ook kijkend naar de actualiteit vandaag de dag. Hè, recent nog een zeer verontrustend klimaatrapport met zeespiegelreizing en dergelijke.
Welke lessen kunnen wij als stad Dordrecht dat is natuurlijk niet iets wat je als stad doet. Hè? Kijk, die dreiging van het lokale water, dat wordt dus nu opgevangen in die grote bassins. We hebben natuurlijk de deltawerken voor het water van buiten. Dus waar we nu nog last van hebben, is regenwater. Nou, dat komt. Wat we daar aan moeten doen, is meewerken aan het stoppen van klimaatverandering. Want daar, hè, dus we moeten zorgen dat al die fabrieken geen CO2 meer uitstoten. En dat is niet wat je in de stad kan doen. Hè, die temperatuurstijging moet naar beneden. En wat zeggen, wat zeggen we tegen de particulieren? Nou, zorg ervoor dat u een noodpakket heeft wat u op zolder legt. Voor het geval de stad overstroomt, dat u op zolder gaat naar een plek buiten de stad waar het hoger ligt. En zorg ervoor dat er zandzakken zijn als je op een plek woont waar het water komt, dat je die vond kan zijn. Altijd belangrijk. Ik weet dat jij ook nog een gedicht hebt. We hebben vanmiddag al wat meer gedichten gehoord en andere prachtige uitingen. Maar Elisabeth heeft nog een historisch gedicht gevonden over de Sint-Elisabethvloed. Goed. Dit is een gedicht van Wim Valk en heeft dat gemaakt in 1953. Maar dat refereert dus aan die Sint-Elisabethvloed van 1421. Goden vormen noodlotstormen, natte dijken, zij bezwijken. Baren zweeën, hoge zeeën, beuken uren dordse muren. Land wordt water. Zo ontstaat er door Gods gericht dords nieuw gezicht. De tijd heelt alle wonden is ondervonden. Langzaam groeiend werd dord weer bloeiend. Er kwamen veren, men ging leren met vertrouwen bruggen bouwen, tunnels maken, orden op zaken. Nu wordt gebroed hoe het verder moet, met het Dordtse levens, maar eerst even de beste wensen voor Dordtse mensen. Nou. Dankjewel Elisabeth. Nou, alsjeblieft. Voor dit gedicht. Dankjewel ook voor je mooie historische inbreng. Ik ga het vervolg aankondigen. Een tweede optreden van Arjan Loeve, samen met Far Eye. Ja, yes, jawel. Ja, Arjan, bedankt weer. We gaan doen wat we totaal niet hebben gerepeteerd. Het is een beetje freestyle, zoals we dat noemen. Ik heb een gedicht meegenomen. Het heet The Wooden Spoon. Ik heb hem hier bij me. En ik had hem net al bij me en mensen moesten erom lachen. Het volgende gedicht gaat namelijk over percepties. En over de verschillen, maar vooral ook de eenheid die we samen delen. Oké, The Wooden Spoon. Hold up. I got a question. Look at what I hold in my hands. Is it simply what you see, or is there something to perceive other than wood and a spoon? It's just a wooden spoon, you say, and I ask, is it? Could it be that you see something different than me, or is it just a wooden spoon like you said it would be? Hold up, see, it's just a wooden spoon, it's this wooden spoon that her grandmother used when she was a little girl. Nana would bake cookies and let her taste some of the dough using just this wooden spoon, but hold up, it's just a wooden spoon, it's this wooden spoon that his father always used when they would go up to the campfire in the woods eating baked beans and tomato sauce using just this wooden spoon, and his father just passed away the other year. But hold up. It's just a wooden spoon. It's this wooden spoon that his stepmother would use after 3 bottles of wine when he was a little child, black-eyed and bruised, using just this wooden spoon. So hold up.
If it's just a wooden spoon, but for her it means cookies, for him it means laws, and for him it means whoopings, then nah, my friend, this is not just a wooden spoon. So then I ask you again, look at what I hold in my hands and let go of all concepts, opinions, and judgments. See, if it wasn't for this wooden spoon, I wouldn't be standing here talking to you. And if there was no me, then there was no wooden spoon. So, look beyond your perceptions and truly see what I mean when I say that this wooden spoon is not what you thought it would be. I mean, see the soil, see the seed, see this plant growing into a tree, and see the numerous animals that's living off this one tree, and see the lumberjack that's cutting down this very tree, who's got 5 mouths to feed and a nagging wife that slept with his best friend and he just found out the other night. So then I ask you again, would I still be holding this wooden spoon in my hand if I was to take one element out of this equation? Now, would I, numerous causes and uncountable effects, interdependently shapes to their ability, see, plentiful possibilities all into being. Can't you see? We into are. Without me, there is no you, so what's the truth of this reality? Look, it's just a wooden spoon, but it's not just a wooden spoon yet. It's just a wooden spoon in which lies the truth of the universe. Everything you see is everything we are. Nothing more, nothing less. It's just a wooden spoon. Dank jullie wel. It's just a wooden spoon. Dank je wel, Arjen. Dit was totally not rehearsed. Totally uit de mouwen geschud aan de kant van. Ja, toch? Mooi. Muziek. Samenkomen. Eenheid. Dank jullie wel. En dat alles rond een wooden spoon. Heel goed gedaan. Dank je wel, Farai en Arjen. Heel goed. Dank je wel. Ik kom nog nu. Nog twee videoboodschappen aan. De eerste is van Gea Davids, de ambtenaar die op het stadskantoor zich bezighoudt met het internationale beleid van de gemeente Dordrecht. En daar vallen ook de stedenbanden onder, dus voor ons een hele belangrijke contactpersoon, waarmee het altijd prettig samenwerken is, moet ik zeggen. En de tweede boodschap, videoboodschap, is van Gerda Borstries, de oud-voorzitter van de stedenband, voorzitter voordat Annemiek voorzitter is geworden. En heel fijn dat dat ook nog weer heeft willen inspreken. Mijn naam is Gea Davids. Ik ben beleidsadviseur internationale samenwerking bij de gemeente Dordrecht en daarvoor ook verantwoordelijk voor de contacten met de stedenbanden. Zo ook met Bamenda, die zijn 25-jarig jubileum viert. Van die 25 jaar heb ik dus bijna 20 jaar contacten mogen onderhouden met deze mooie stad. En contacten tussen mensen mogen bevorderen. Als je het dan hebt over herinneringen, zijn er heel veel mooie. Maar wat mij toch ook wel het meeste bijgebleven is, is het bezoek of de samenwerkingsproject die we hadden in het kader van de stadsplanning. Zo hadden we de stadsplanner van Dordrecht gekoppeld aan de stadsplanner van Bamenda. Dat noemden we dus ook namelijk van collega tot collega benadering, waarbij
zeg maar, kennis werd overgedragen en uitgewisseld. En men zijn eigen vakgenoten kon ontmoeten. En daarvan beide kanten natuurlijk konden leren. Tijdens die ontmoetingen tussen die stadsplannen zag je dat daar iets heel moois aan het groeien was. Tijdens een bezoek aan Bemenda, een fact-finding mission, waren die twee stadsplanners constant met elkaar in gesprek. Ook tijdens lunches na werktijd. Ze liepen zij aan zij over straat, diep in gesprek over het vakgebied waar ze allebei zo gepassioneerd over waren. Uiteindelijk bleek deze uitwisseling de redding geweest te zijn van de stadsplannen van Bamenda, zo begreep ik later. Hij was namelijk depressief, hij had het leven een beetje opgegeven, at niet meer goed, hij zag het niet meer zitten. En met het vooruitzicht van eventueel een bezoek aan Dordrecht had men tegen hem gezegd van, nou, als jij mee wilde moet je in ieder geval gezond en fit zijn. Want anders kan je die reis gewoon niet maken. Nou, dat triggerde bij hem toch de nodige energie om weer beter te worden. Hij is naar zijn werk gaan lopen in Bamenda. Dat was best nog een flink stuk. Hij was beter gaan eten. En langzaam, beetje bij beetje, krabbelde hij dan weer op. En kon het bezoek aan Dordrecht gaan plaatsvinden. Eenmaal in Dordrecht zag je de man veranderen. Hij was enthousiast, hij zag allemaal dingen, vakinhoudelijke dingen die hem interesseerden. Hij kon erover praten en beetje bij beetje werd hij meer zijn oude zelf, volgens zijn collega's. Waar hij zelf zijn genezing, zijn miraculeuze genezing, zoals ze zelf zeiden, aan weet, was het water van Dordrecht. Het water in Dordrecht dat hij gedronken had, sindsdien voelde hij zich weer helemaal de oude en heeft het hem genezen. Nou, als het dan al een wens is voor Bamenda, dan wens ik dat we heel veel Dordts water mogen inzetten voor de burgers en het welzijn van de burgers van Bamenda. En wie... Als ik denk aan de stedenband met Bamenda, dan komen er bij mij heel veel mooie herinneringen naar boven. Beelden en verhalen die allemaal te maken hebben met verbondenheid, kracht, weerbaarheid. Je merkt dat door een stedenband mensen bij elkaar betrokken raken, dat je echt contact kan maken. En dat is voor mij echt de winst van zo'n stedenband. Ik kan zoveel mooie herinneringen noemen, maar ik denk dat degene die mij toch het meest bijgebleven is de contacten die we gehad hebben met de vrouwenorganisaties vanuit Dordrecht en Bamenda. En hoe we een paar jaar achter elkaar samen Vrouwendag hebben gevierd, Internationale Vrouwendag. De dag waarop we wereldwijd als vrouwen onze verbondenheid en onze solidariteit tonen. En dat was heel goed te merken toen wij met een groep van 10 vrouwen uit Dordrecht in Bamenda waren en daar samen met enorm veel vrouwen uit Bamenda Vrouwendag hebben gevierd en samen eigenlijk een week lang opgetrokken hebben, ook in de dagen voor Vrouwendag. We hebben samen gevoetbald, we hebben samen touwtje getrokken, we hebben samen gesprekken gevoerd en debatten over seksueel geweld. We hebben ervaringen uitgewisseld, de 8 maart kleding, jurken van gemaakt en daarin ook rondgelopen. En al die ervaringen, al die kennis en die betrokkenheid en die solidariteit hebben we ook meegenomen naar Dordrecht en het jaar erop hier de Vrouwendag gevierd samen met Dordtse vrouwen in het teken van die solidariteit met de balans. En dat was echt een prachtige ervaring. Verder, ja, als ik ook naga de bezoeken die wij gebracht hebben aan Bamenda en de gesprekken die we met diverse organisaties allemaal hebben gevoerd, dan was toch steeds wat bij mij bijbleef de kracht en de solidariteit en de creativiteit ook van mensen om te gaan met die situatie zoals die is. En ik denk dat dat iets is waar wij hier ook ontzettend veel van kunnen leren. Van niet altijd alleen maar uit zijn op meer, meer, meer. Maar kijken wat je kan doen met wat je hebt. En dat is wat mij bijblijft en ik altijd meeneem
als ervaring uit die stedenband. Ja, en als ik dan naar de toekomst kijk, wat wens ik de stedenband toe? Nou, ik wens de stedenband nog zeker 25 jaar onderling contact, solidariteit toe. En dat die betrokkenheid echt blijft. Maar het belangrijkste wat ik nu op dit moment wens aan Bamenda is dat de burgeroorlog stopt, dat er vrede komt en rust. En dat de mensen weer hun normale leven kunnen oppakken en zonder angst in vrijheid kunnen leven. Yes, welcome to the one and only very first Dordrecht Bamenda pub quiz. During this short quiz, we will test your knowledge about Dordrecht, Bamenda and the Twinning. And in each of these three categories, there will be 6 questions. This makes a total of 18 questions, many of which takes us back in time. And given the theme of today, that can't really be a surprise. The person with the most correct answers at the end of the quiz will win a nice prize. And that's a Dordrecht Bamenda package filled with the goodies from Dordrecht and Bamenda. Ta-da-da-da-dam! Okay, so here are the instructions. Everyone take your smartphone. I think that's the most easy way to participate. And go to the following link. Do we see the link on the board, or do I have to? The link is www.menti.com/bncqaec3t5, but it will be shown on the board, I think. Is that correct? It will be put in the chat. Then you can see the correct link. Okay, you can also go to the website www.menti.com, and then you can use the code, and the code is 8447-7602. 8447-7602. I hope everyone is locked in. Yes, very good, very good. One more time, no problem. 8447-7602. Is everyone ready? I'm looking at my moderator to see if there are still some persons with some troubles. No, everyone is ready. Very good, very good. Then we can start the quiz. But first, I did not introduce my colleague, Michelle. Welcome. Yes, thank you. And we will do this interview, or sorry, not this interview, but this quiz together. Yes. So, question number one. What's the oldest bridge in Dordrecht? A, the Noorderbrug. B, de Wijnbrug, or C, de Pelserbrug.
Yes. Okay. And everyone filled in an answer, I think, yes? Okay, we have some time. You have some time to fill it in. Think about your answer. Yes. Exciting, yes. What's the correct answer? Do you know it? No, I don't really know. Okay. I have to think about it. Yeah, okay. I think I do know the answer. And the correct answer is the Pelzerbrug. Yes, I see some happy people in this room. That's very good. Okay. So let's continue to number two. And the question is, in what year was the first edition of Wantijpop? Is it A, 1995, B, 2000, or C, 2005? Yes. And the correct answer is 1995. And I see some people have the correct answer and some people don't. Okay. Let's continue. Third question. How many city gates do Dordrecht used to have? Because back in the days there were a lot of city gates in Dordrecht, but how many were there? Is it A, 8, is it B, 10, or C, 12? And we still have some time to fill in the questions. One and... Time's up. I see a lot of people at it right, so that's very nice. Oh yeah, very good. And then we have question four. What is the nickname of people that are born in Dordrecht? Is it A, Bueller, B, Good, is it C, Sheepshead, and D, Cockroach? Very different names. Oh no. Can you look in again? Or? Ooh, a lot of you had good. Yes, and then we will continue with question number five. In what year did the Count William I grant the city of Dordrecht city rights? In welk jaar gaf graaf Willem de eerste Dordrecht stadsrechten? Oké, okay, nu snap ik hem ook. Is het A, 1220? Is het B, 1250? C, 1300? Or D, 1350? Very good, people. I see everyone has the correct answer. So let's continue to question number six. Is Dordrecht also the name of a town in South Africa? A is yes and B is no. Is Dordrecht ook, ook de naam van een plaats in Zuid-Afrika? Ja of nee? Oh, that's very quick. very good. And then we continue. The seventh question. What's the main language spoken in Bamenda? Is it A, English, B, Hidden English, C, German, and D, French? Ooh, and everybody has folded. Oh, a lot of you had it. So then we have question eight. What are the names of the main two football teams that playing in Bamenda? Is it A, PWB Bamenda and PWD Bamenda?
B. Kamark Bamenda en PBD Bamenda. C. NPD Bamenda en Kamark Bamenda. Of D. BBC Bamenda en PBD Bamenda. En it may be nice to know they have both placed in the First Division Championship. Hmm, that's interesting. I did not know that. Okay, yeah, that's a very difficult question. Yeah, but I agree. Also, a few of you had it good. That's true. Okay, question 9, and that is, of what region of Cameroon is Bamenda the capital? Is that A, the center, B, far north, C, littoral, or D, northwest? Van welke regio in Cameroen is Bamenda de hoofdstad? There's something to really think about. Okay, northwest. Very good people. Very intelligent people here. So let's continue to question number 10. The question is, when did Fernando Dopo spot Cameroon? And if you listened carefully today, this answer was given in the beginning of the show. So A, is it 1908? Is it 1049? Is it 1472? Or is it 1323? Ooh, I love to get it. And the right answer is C, 1472. Now we have an interesting question. That's question 11. What African proverb is being portrayed here? Is it A, better alone, further together? Mm-hmm. Is it B, you better off alone? Mm-hmm. Or is it C, alone is the quickest way to success? I know this one. Oh, yeah. Okay. Ooh, yeah. Okay, you all saw it. That's very nice. So then we have question 12. What is the nickname of Cameroon? Is it A, Little Africa? B, Big Africa? C, Roonies? Or is it D, Kama? Ooh. Yeah, it's Little Africa. And why? Because Cameroon has everything that Africa has to offer. Yes. So that's why it's called. That's true. Africa. Yeah. You did not know. Okay, interesting. We are at question number 13. Yes, okay. At what festivals and events in Dordrecht has the twinning been present? Okay, A. Rainbow Festival, Lepeltje Lepeltje, Big Rivers en de Kerstmarkt. Is it B, Pasar Malam, de Boekenmarkt en de Kerstmarkt? Is it C, Wantaipop, Pasar Malam, Big Rivers en Belcanto Festival? Or is it D, Cello? Bach Festival, Lepeltje Lepeltje en de Boekenmarkt. Dus de vraag is, op welke festivals en evenementen in Dordrecht heeft de stedenband gestaan? Heel goed. Very good people. It was number A. Oh, and I have another question I forgot. What song was performed during the anniversary celebration on the
22nd of July 2021? Was it A, Sol Makossa van Manu Dibango? Was it B, Majole from Careche Fozzo? Was it C, Zayone from Sally Niolo? Or was it D, Alane from Wes? Dus welk lied is uitgevoerd tijdens de anniversary celebration op 22 juli 2021? I'm curious how many people know this. Yes. Were you present at the anniversary or at the anniversary? Oh. No, but I looked the video up, so. Okay. So you know the song? Yes. Okay, yes. And then we have question number 15. What was the date the Dordrecht Bamenda Foundation was established? Is it A, 18 September 1974? Is it B, 10 November 1939? Is it C, 1 August 1969? Or is it D, 3 April 3rd 2001? Difficult, all those numbers, right? Yes. Yeah. English is very difficult. Yeah. Two, one. Time's up. Ooh. Okay, okay. Hmm. Some people knew. And then we have question 16. What's the name of the current chair of the Dordrecht Bamenda Foundation? Is it A, Gia Davids? B, Annemiek Schipper? C, Adrie van Zanten? D, Gerda Bosdries? Hmm. A lot of names, but which one difficult. Is... This one is really difficult, yeah. Yeah. Yes. Yeah. 2, 1. Ooh, everybody knew. Very good, very good. Everyone paid attention. Okay, so we're almost at the end of the quiz. Now we have question number 17. What was the name of the early 2020 campaign for IDPs in Bamenda? So internally displaced people, yes. Was it A, join hands for Bamenda? Was it B, help Bamenda? Was it C, together for sisters in Bamenda? Or was it D, sisters help sisters? All good names. Yes. Especially the last one. I think it's very good. Sister helps sisters. Yes. It's very strong. Yeah. We're gonna see. Ooh, yes, that was a very difficult question. Oh, not everyone had it good. Okay. Yeah. Because the correct answer was together for sisters in Bamenda. Yes. Okay, the last question, number 18. What are the names of the artist with whom the twinning cooperates often? Is it A, Engel Walters and Evanson E. Lelt? Is it B, Francis Nagala or Jacques Chirac? Is it C, Wes and Alane? Or is it D, Sammy Dibango and Robert Kinney? So this is very exciting. Who is the winner? We will know soon. And the winner is Gerda! Yeah. Great. So Gerda, you won a very nice present, our basket, and we will put you on the phone right now. You can call us to make an appointment to get your present. Yes. Okay, and you will also be live in the show. So dial the number and we will have you on the show. In the
video. We are waiting, we are waiting. Yes, Miss Gerda, please call us, because then we can let you know when we will give you the present. The number is in the display. Yes. Who is it? Ooh, there she is. Hallo, Gerda? Hallo Gerda, je hebt gewonnen. Ja, ik hoor het. Hartstikke goed. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Het was wel niks hoor. Het was een hele spannende strijd, maar je bent terecht de winnaar. We hebben een heel mooi pakket. Je hebt gewonnen. Oh, dat gaat even door met het geluid. Ja, nou, het pakketje komt eraan. Tot snel. Oké, dankjewel. Leuk. Het was een hele spannende strijd. Doei doei! Goed gedaan! Ja, en we sluiten af met een videoboodschap van onze oud-burgemeester Brok. Blijf nog even kijken, hij heeft een mooie boodschap voor ons allemaal. Bedankt voor het kijken. Tot ziens! Vrienden van Bamenda, vrienden van de stedenband Bamenda Dordrecht. Ik vind het echt heel eervol dat jullie mij gevraagd hebben ook iets te zeggen op dit jubileum. Ik bewaar hele warme herinneringen aan het bezoek aan Kameroen. Het was ook mijn eerste bezoek met Gea Davids aan een Afrikaans land. En ik weet niet hoe het jullie is vergaan in het verleden, maar als je de eerste keer in een Afrikaans land komt, ja, dan ruik je dingen anders, je beleeft dingen anders en je kijkt ook heel anders tegen de wereld aan. En dat is denk ik ook het mooie van de stedenbanden die we in Dordrecht hebben met 5 steden. En dat is ook het mooie dat mensen zich in Dordrecht en omgeving in willen zetten voor de verbinding met zo'n land in West-Afrika. Ik ben er 3 keer geweest en natuurlijk de ritten van het vliegveld naar Bamenda. En daar zelf in dat busje, 6-7 uur, die zeggen al genoeg. Want dat waren echt de momenten waarin je wat dieper kon spreken over een aantal zaken. Ik heb heel veel warme herinneringen ook aan wat de adoptiefracties vanuit de gemeenteraad hebben gedaan. Want het is niet een feestje of iets van de burgemeester alleen. Het moet iets zijn wat gedragen wordt door de politiek en bovenal wat gedragen moet worden door de gemeenschap. Wat waren we blij met de aandacht die er was van andere gemeenten, van het ziekenhuis, van het project van verschillende vrijwilligers en stichtingen uit Dordrecht zelf. We kennen de projecten die er zijn, maar ook bijvoorbeeld het bezoek aan de dovenschool ontroert mij nog steeds. En wat was het mooi dat ook bedrijven lokale wilden sponsoren om die dovenschool ook verder uit te bouwen. En wat hebben ook de ambtenaren veel gedaan in al die jaren aan capacity building. Ik wil in dit verband echt ook onze head of the International Department of the Municipality van Dordrecht, Gea Davids, heel hartelijk danken ook voor al haar inzet de afgelopen jaren. Het allerbelangrijkste van stedenbanden en ook met West-Afrika is dat we van elkaar leren.
dat we niet alleen maar brengen, denken van wat wij goed doen, waar zij zich mee kunnen verrijken, maar dat wij ook van de mentaliteit en de gemeenschap al daar leren. En dat vind ik het mooie ervan. We zijn allemaal wereldburger. We leven allemaal onder dezelfde zon en we zoeken allemaal naar hetzelfde soort van geluk en liefde en toekomst. Ik hoop dat de Stedenband en de stichting met Bamenda nog vele jaren zal blijven. Juist in dit tijdvak is het nodig dat we investeren in de wereld van nu. Dat doet u ook. En ik hoop op mijn manier op afstand vanuit Friesland daar ook een bijdrage aan te kunnen leveren. Ik kom u graag blijvend tegen rondom dit thema. Blijf gezond, blijf gelukkig en ik hef vanavond met u het glas op uw verjaardag. Het gaat u goed. Ontzettend.